Het is 1 mei 1999, 3 minuten voor 10. De politie krijgt de melding dat Marianne Vaatstra van de Westereen vermist wordt. Even later wordt het lichaam van het 16-jarige Famke Foen in een grijde bij Vinkleerster. Ze is op gruwelijke wijze vermoord en verkregen. Een week later komen het 10.000 mensen al op een stille tocht die in Marianne's zwemplak houden wordt. De burgemeester van Dantemediel spreekt de matter persoonlijk aan. Hoe kun je zoiets absurds, zoiets verschrikkelijks, zoiets onmenselijk doen? We kunnen er eigenlijk geen woorden voor vinden. Wat afschuwelijk om zo te moeten leven. Wat je nu eigenlijk zou moeten doen, is jezelf aangeven. Dat docht de dieren net en de vertinkingen gingen naar voortdurend richting het Kolmer asielziekencentrum. Marianne is nevens een soort mensen net op een westerse wijze ombracht. Een infobijeenkomst in de Kolmer Sporthal oer een nij AZC rint vol slijn uit de hoorn. Boeten op het plein is de sfeer net minder gemietig. Verdriet, pijn en ellende hebben we meegemaakt. Hebben de mannelijke asielzoekers hiervan geleerd? Niks daarvan. De ziektocht naar de dieren smiet vervolgens neer op. Verskate politieteams volgen elkaar op. Maar elkaar werd het zingen vertocht non-houden, maar die werden alle keer weer vrijlitten. Zo'n 100 jongen werden jet, maar haar verhalen brengen de oplossing net dichterbij. Op 1 april verliende hier de wet tastjeet om via DNA van familieleden de dieren op te sporen. Dit grootschalige DNA-onderzoek zet na december uiteen van de oproepen 8.000 man doorgevierd bij de 1 mei. Ook de lettere vertochte Jasper S., een 44-jarige veehouder uit Oudwoord, meldt hem in de Kolmer Sporthal om zijn DNA uit te stingen. Op snij 18 november, jongenslet, wordt hij aangehouden. Hij zegt, ja, eigenlijk wist ik wel dat het spel uit was. Ik wist dat ze uiteindelijk toch wel bij me aan de deur zouden komen. Het net sloot zich. Het net sloot zich en zei hij, ik vond het op zich... Hij zei, ik vond het zo moeilijk om na 13 jaar zelf naar de politie te stappen... en te zeggen van nou, hier ben ik, dit heb ik gedaan. Waarom was dat moeilijk voor hem? Nou, dat is nogal een stap. Bij de familie Vaats is de opluchting, maar tegelijk ook de verbustering grut over de aanhouding van Jasper S., die trouwd is en 2 benen had. Bouke Vaatstra, de heid van Marianne, zocht lucht in een strijd van dik 13 jaar. Van zijn trotzettingsvermogen krijgt Vaatstra in Den Haag de Machiavelli-prijs. Het is eigenlijk wel een voldoening. Hè? Dat kan je wel neergaan. Ik moet zeggen, daar werd er dag en nacht mee bezig geweest altijd. En het gaat er uiteindelijk voor, ik moet de weer niet weten. Waar had het die in? Het is onvoorstelbaar wat er dan door je heen gaat. Een wandeling wie de proforma-zitting en koer de familie Vaatstra voor het eerste mansjen die het bekend had Marianne vermoord te hebben. Ik zie toch dat het groter werd weer. Dat idee hier al niet. Maar het is, ja, een lied boerke.